Deze mannen grut feest. De Brabantse jonger houdt een grut optreden in het Abelense stadion op het Jereveen. Maar voor de gearsmatten van de voetbalclub wie het een stuk minder. Het veld had sabotelijnen had van het concert dat het goed vervangen is. Het podium staat er 2 weken, week op. En dan wist zelf wel, dan verstikt die hele mat. En dan krijgen wij het in 2 maanden, dan krijgen we het nooit weer bij voor het nieuwe seizoen net. Goed 8000 kantenmeter naar gas is in 1 dag deadline. Prijskaartje zo'n €50.000. De mat is pleert door een bedrijf uit Limburg. Zij zijn ook verantwoordelijk voor het gas van Ajax, PSV en Twente. Nevens Harren is er geen voetbalveld op een raad dat een concert oelibje kan. Als er zoveel mensen op die grasmat komen, ja, dat houdt het gras gewoon niet uit. Dat gaat gewoon niet. Dat er duizenden en duizenden mensen over die grasmat gaan, daar is gewoon niks tegen opgewassen. Dus dan zou je het moeten gaan asfalteren, zeg maar. Ja goed, maar dat is geen optie. De optredens in stadions binnen dan een goede business voor de gasleverancier. Als u bijvoorbeeld hoort, Guus Meeuwis weer een concert in het Heerenveenstadion, dan weten we al bingo. Ja, dan vinden we dat heel leuk. Ja, zeker. Jereveen verzint het wel jild aan optredens. Zo kan echt de skeer bekostigen worden. De komende tijd moet de matten nog flink onderhanden genomen worden. De komende weken zit ik er bovenop qua ziektes die erin komen kennen, qua bereiding, qua kunstmest. Die mat voeten dadelijk, die wattel die mat voeten dadelijk in die toplaag in. En dan maar je moet er bovenop zitten. Je moet er echt bovenop. Het is net zo van ze lezen en ik zie goed 2 weken wel hoe er erbij laat. Nee, je moet er bovenop zitten. Ja. En voor eerst maar even geen concerten meer, want anders kiest het weer. Volgende keer misschien wel, maar dat weet je niet. Nee. Eerst maar voetbal.